En traditioneel gaan we beginnen aan de finale van Limburg vandaag door te kijken naar wat 31 mei nou precies wordt. Het is No Tobacco Day, dus gelukkig is het geen No Beer Day. Maar het is nog een andere dag, de dag van de vervelende liedjes. Absoluut. Ja, de Efteling, we kennen het allemaal, het is een 60 jaar geworden. En het is een leuk park, daar niks van. Maar soms hebben ze van die liedjes die de godganse dag in hun hoofd blijven hangen. Het muziekje van de Waterlelies. In 1955 is dit geïntroduceerd en het is een van de bekendste liedjes geworden in heel Nederland. De Efteling 60 jaar. En Wim Witstig, wat de entreeprijs was 60 jaar geleden voor de Efteling? 36 cent. Dat is omdat ze in de redactievergadering hebben gehoord. Maar toen Juist. wisten ze het nog niet. Juist. 36 gulden cent kostte toen de entree voor de Efteling. Maar ik heb een goed geheugen, maar die twee jongens die hier zijn geweest, eigenlijk had je geen goed geheugen. Stans Pauwen en Jean Brands. Die zijn helemaal vergeten wanneer het boek gepresenteerd wordt. Dat heeft ze net. Dat heeft ze moeten zeggen. Even gezegd, maar nog even de wedstrijd bijna. Goeie jong. Ja. Dus het boek wordt zondag aanstaande om 3 uur gepresenteerd in de zaal, de harmoniezaal in IJzen van de Roy. Maar ik moet uitdrukkelijk erbij zeggen, ook is het ensemble aanwezig, niet alleen van de Roy, maar ook van de Blauw. Want dat krijgt ze natuurlijk in zijn dorp. Schouw ogen als je ook maar het voordeel hebt voor die rooi of voor die blauw. Moeten we niet hebben. 3 uur, aanstaande zondag, boekpresentatie van Stans Pauwen, het boek van Jean Brands. En ik hoop dat ze een ander muziekje spelen dan. Ja, voor mij wordt het een leuk muziekje. Dat gaat verder naar de Efteling. Want dit worden de kenningsmelodieken van Kaptein Zeppos. Dat wordt een hele spannende serie op de Belg. En weer hij met 2 zenders. Dat wordt de Belg en de Pruis. En de Nederland komen de helft 10 toeren. En dat wordt Kaptein Zeppos. Maar even terug naar de realiteit. Laten we eens maar beginnen met 31 mei. Limburg alleen. 31 mei, de wet. De maand mei, dat is de... Ik zeg het maar eens, dat is Maria maand. Het is het einde van de De Maria maand, Erik. Ik geef het in de mond mei, de Maria maand. En de 31e, de laatste dag van de Maria maand. En dat komt omdat dan een katholieke feestdag gevierd wordt. En dat heet Maria Visitatie. Hier is de Maria op bezoek, ging die namelijk op 31 maart bij haar nicht Elisabeth. En Elisabeth, dat wordt de moeder, de aanstaande moeder van Johannes de Doper. Is goed, die twee die zijn bij elkaar gekomen. En toen die Maria binnenkwam bij haar nicht, toen is dat kleintje, dus de kleine Johannes de Doper, in de boek, zal ik maar zeggen, van Elisabeth opgestangen. Schijnt het. En toen heeft Maria, of die Elisabeth gesproken. Du bist de meest vooraanstaande vrouw. De vrucht van dien schoot, die zal voortleven tot in eeuwigheid. En dat was eigenlijk het begin van het gebed voor Maria. Kijk eens aan. Dat is dus geweldig. 31 en dat allemaal op 31 is mei. Dat geschied. En het leuke daarvan is, als je die twee zussen, ik weet niet of het nog mogelijk is om het beeldje, of de regie dat nog even naar voren kunt houden, dat beeldje waar ze met z'n tweeën opstaan, dan drukken ze elkaar op de boek. Ja. En als ze dat nu van wie daar zus, dan lieken dat 2 houtzagers die gezamenlijk... Ja, toen lacht ze weer met Erik. 2 houtzagers, hier zie je het. Van afstand gezien in een silhouet lieken dat 2 houtzagers die een gezamenlijke boomstam doorzagen. En daarom zijn ze samen, Maria en Elisabeth, de patronessen van de houtzagers. Geluisterd of niet? Er zit enige logica achter. Ja. Ja. En dan ga even terug, dat is een beeldje wat heel vaak gebruikt is in de kunst. Heel veel schilderieën. Dat is juist Maria op bezoek, op visitatie bij haar nicht. Elisabeth. En het is ook natuurlijk een heel belangrijk thema geweest van Bach. Bach had een van zijn mooiste cantates geschreven, ook naar aanleiding van Maria Visitatie. Dus het is toch nog ergens goed voor dat soort dingen. En vandaar dat ik het nog even wil memoreren. Bij deze. Dan gaan we naar Maastricht. Want in Maastricht gebeuren altijd hele rare dingen, wetsen. En een van die rare dingen is dat er een regisseur ingeslagen is van de Maastrichter Volkstheater. Het Maastrichter Volkstheater. En dat is natuurlijk gelieerd met de familie Noten. Peter Noten, dat is de regisseur en de producent. Hier is hem, een gezonde, frisse jong. En die is erin geslaagd na 1,5 jaar van onderhandelingen om de rechten te krijgen van My Fair Lady. En My Fair Lady, dat kennen we natuurlijk allemaal als musical. In 1956 in Broadway opgevoerd. Een groot succes, maar eigenlijk in de jaren 60. En daar kom ik even op terug. Een grote film met Audrey Hepburn en Rex Harrison. En dat in Maastricht. Hey. Dat wordt een wereldster. En Peter is er dus in geslaagd om die rechten te verwerven. Hij mocht dat ook, laat ik zeggen, opvoeren in het Theater in Friedep van het einde van het jaar. Want dat Volkstheater, dat besteedt dan 30 jaar. En heel bijzonder is natuurlijk dat het in die dialect gaat gebeuren. Dat is ooit in de jaren 70 ook nog eens een keer gebeurd. En er wordt de pap van Peter daarbij betrokken. Maar nu gaat het natuurlijk een speciale uitvoering worden. En ik weet niet of ze wel eens best geweest zijn, dat Volkstheater Maastricht. Nee, moeten we toch maar eens doen. De Friedhof zit afgeleid vol, Erik. Dagen achtereen. Uitverkocht, al maanden van tevoren. Ze halen de producties, laat ik zeggen, de entourage weg uit de theaters in Londen. Geweldig. Ja.
Heel goed. Maar die Audrey Hepburn, dan kom ik meteen weer boven. Wie Peter me gaat verbellen dat hij die rechten even wou. Kom ik meteen, die is eens een keer echt in Maastricht geweest. En ik word daarbij. Audrey Hepburn, dat wordt een wereldster. Een wereldster. Ja. En dat wordt in 1988. In 1988 wordt het Mac geopend. En toen was er zo'n groot gala, het UNICEF-gala. Hier zie je Audrey Hepburn met Harry Belafonte. Ja, gewoon zeker, gewoon sticht dat rechts. Maar ja, dat, en daar wordt de jury van dat gala met Horst Tappert, Dirk. En rechts Gina Lollobrigida. En links La Deutekom. Die drie zaten toen in de jury van het UNICEF-gala, want er moesten allerlei kinderen zingen. En ik was erbij. En ik was erbij. Weliswaar bescheiden. Ik had toen nog niet in de smoking, dus ik mocht gaat weer wegzitten. Maar Audrey Hepburn blieb mij natuurlijk voor eeuwig bieden. En ik word er wel trots op. En dat op 31 mei. En dan 31 mei, ook nog een keer, de Anti-Wereldtabakdag. Ja, we hebben Anti-Wereldtabakdag het werkt vandaag. En die hebben een heel leuk symbooltje, want die hebben dat al jaren, de Anti-Wereld. Hier zie je een ijsbak met een roos in. Dat vind ik nog sympathiek. Nee, dat harde agressieve, zoals we die longen allemaal zien. Dit is symboliek. Roosje in een ijsbak. Dat is natuurlijk geweldig. En wat gebeurt nu vandaag op Anti-Wereld-Rookdag? Brengt de Universiteit in Maastricht, die brengt weer een geweldig onderzoek uit. Hoe het bleek dat in 2004 mochten ze nemen rook op de werkplek. En die Universiteit in Maastricht die hebben er onderzoek gedaan dat er al duizenden levens gered zijn dankzij dat rookverbod op het werk. Dus een heleboel collega's die wij nu nog hebben, die zouden eigenlijk dood zijn zonder dat rookverbod. Ik weet niet of ze dat blijven best of niet, maar dat is wel de realiteit. Met bewijzing maar weer, minder hartinfarcten. Ja, rook is ongezond. Dat is toch geweldig dat we dit nog even kunnen constateren. Ja. En vandaag is ook bekend nog gemaakt dat diezelfde Universiteit in Maastricht, die is doorgedrongen tot de top 20 van de universiteiten in de wereld die niet ouder zijn dan 50 jaar. Weer Maastricht. En dat wil gaat zeggen, als ze op zo'n korte tijd, dus minder dan 50 jaar besteedt de universiteit, doordringt tot de top 20 in de wereld, dan stelt zich het voor. Ja, maar we hebben er kort geleden over Piet erbij gehad. Dat was ook een wetenschapper op Maastricht. De grootste die we ooit hebben gehad. De Nobelprijswinnaar, ik ken er niet genoeg over praten. En sinds vandaag hebben we ook een andere belangrijke wetenschapper, ook in Maastricht te bieden. Niet verbonden aan de universiteit, maar aan het Natuurhistorisch Museum in Maastricht. En die man die had een uitzonderlijke positie nog gekregen. Wat is namelijk gebeurd eigenlijk? Ja. De Thaise natuurgenootschap die hebben een zeldzame strontvlieg ontdekt. Je wist het goed, een strontvlieg. Ja. En die strontvlieg, hier zie je, kijk eens hier, dat is niet zomaar een strontvlieg. Ja. En er is in Maastricht, de conservator van het Natuurhistorisch Centrum in Maastricht, daar hebben ze die strontvlieg nog genoemd. Dat kan je niet voorstellen. De man heet Paul Beuk. En de strontvlieg die heet de Azelia Beuki. Het is echt gewoon eerlijk. Hier zie je. Dat is nu de man nou de strontvlieg in Thailand is vernoemd. Ja. En dan denk je misschien, strontvlieg. Nee, het is een zeer bijzondere strontvlieg die alleen op de stront gaat zitten van olifanten. Dus die man wordt niet afgescheept met zomaar een huipje stront van een hondje of een katje. Nee, van een olifant. Dan stelt ze het voor, heb ze niet voor niks geleefd. Alleen ben ik wel heel bang, als hij nu door Maastricht gaat lopen, en dat wordt allemaal bekend, als hij eens een café binnenkomt, dan zeggen ze, dat komt de strontvlieg. Die man heeft geen leven meer. Maar het wel het strontvlieg in de hand, Paul, dat gaat nu door het leven als Azelia Beuki. En dat wil ik je laten.